Brabant heeft gekozen. Bijna 52% van de Brabanders kwam op 2 maart naar de stembus. 4 jaar geleden was dat 10% minder. De dik 961.000 Brabanders kozen voor de 55 leden van Provinciale Staten. Er deden in Brabant 11 partijen mee aan de verkiezingen. 9 daarvan behaalden 1 of meer zetels. Dit is het eindresultaat. VVD 12 zetels. CDA 10. PVV heeft 8 zetels. Evenals de SP ook 8. Partij van de Arbeid 7 zetels, D66 5. GroenLinks heeft 3 zetels, Nieuwkomer 50PLUS 1 zetel en de Partij voor de Dieren ook 1 zetel. Deze 9 partijen leveren dus de 55 leden. Ze kwamen vandaag allemaal naar het provinciehuis voor de installatie. 38 van hen zijn nieuw. Meneer Krol, goedemorgen. Ah, goedemorgen. Zenuwachtig? Nee, dat kan ik nou niet echt zeggen. Nee, nou, het moet eigenlijk, hè? Ja, je moet eigenlijk een beetje zenuwachtig zijn. Nou, vooruit een heel klein beetje dan. Laat gewoon over ons heen komen, kijken wat er gebeurt. En, ja, het is gewoon een leuke gewaarwording natuurlijk. Nee, ik heb er wel zin in. Het is toch een spannende dag. Jawel, maar de hele campagneperiode is al spannend geweest. Zenuwachtig? Nee hoor. Nee, dit is een mooie dag, denk ik, ja. Nee, eigenlijk niet. Ik vind het alleen maar spannend en leuk. Twijfelde wel. Ja, ik moest even nadenken. Nee, ik ben niet zenuwachtig. Maar wel spannend. Nee, het wordt een spannende tijd, 4 jaar. Maar ik ben heel blij om hier te staan natuurlijk. Ik denk dat je niet altijd wordt uitverkoren met zoveel mensen achter je die jou het vertrouwen geven om met 54 anderen de goede dingen voor Brabant te doen de komende jaren. Blijft spannend. Ja, het is wel spannend hoor. Daarna gaan we er gewoon 4 jaar tegenaan. Ja. Ik heb altijd in de lokale politiek gezeten. Provinciale politiek is toch weer heel anders. Dus ja, een gezonde dosis zenuwen zit daarbij. Een kindje meegenomen? Inderdaad, ja. En die mag er ook bij zijn. Zoals gezegd, Brabant heeft gekozen. Maar wat gaat er nu gebeuren? Na vandaag zullen de 55 statenleden onderhandelen over een nieuw bestuursakkoord. En van die 55 statenleden zijn er 38 nieuw vandaag geïnstalleerd. En in het bestuursakkoord zal voor de komende 4 worden vastgelegd wat Provinciale Staten met de provincie Brabant van plan zijn. Wat ze voor ambities hebben met de provincie. De VVD heeft als grootste fractie bij de laatste verkiezingen het voortouw bij de onderhandelingen. Voor dat bestuursakkoord. En zodra dat bestuursakkoord bekend is, zal ook duidelijk worden wie als gedeputeerde benoemd zullen gaan worden. De verkiezingen voor Provinciale Staten zijn niet alleen van belang voor Brabant zelf. Er ligt ook een groot belang in Den Haag. De leden van Provinciale Staten van heel Nederland, dus niet alleen van Brabant, maar van heel Nederland, zullen op 23 mei aanstaande hun stem uitbrengen die de zetelverdeling in de Eerste Kamer zal bepalen. En zo'n dag eindigt natuurlijk met de groepsfoto.